Ja, heel blij. Maar ja, dat spreekt voor zich, denk ik. Ja, verleden bij de club, een tijdje weg geweest en dan weer terugkomen op deze manier. Dus dat is heel mooi. Je zegt het al, je hebt natuurlijk jarenlang in de jeugd gespeeld bij PSV. Was dit altijd al het plan wat tot uiting moest gaan komen? Nou, het plan wil ik niet zeggen, maar ehm, ja, ik hoopte wel altijd nog PSV 1 te kunnen halen toen ik wegging. Dus ja, op een gegeven moment, een paar weken terug, kwam het heel dichtbij. Dus ja, toen was ik wel heel blij. Want je hebt echt bewust je keuzes gemaakt. Want op het moment dat jij wegging, dacht iedereen ook: oké, misschien een verrassende move. Betaalt het zich uit wat je hebt geïnvesteerd in jezelf? Ik denk het wel. Ik denk dat de keuze om van PSV naar MVV te gaan in die tijd, om een stapje terug te doen, dat dat de juiste keuze was. Ehm, ja, ik denk dat dat wel blijkt, ja. En nu ben je opeens een man van 16 miljoen. Ja, ja, dat is, ja, dan heb je het over bedragen, ja. Ja. Wat is trouwens belangrijker? Indruk maken bij PSV of toch nog even thuis het tafeltennistoernooi met de familie winnen? Nee, de tafeltennistoernooi, die zal ik niet vergeten, nee. Vertel eens even voor de mensen die het gemist hebben. Nee, ik speelde een tafeltennistoernooi met mijn opa, van mijn vaders kant, opa John, tegen mijn broer en mijn vader. En ja, die hebben we gelukkig winnend afgesloten. Met een winnaarsfoto en alles op Facebook. Ja, zeker, ja. Ja. Dat is opa 1, opa John. Heb je gezien wie hier in de lobby hangt in dit hotel? Nee, dat heb ik niet gezien. Je mag 3 keer raden. Ja, dan mijn andere opa. Ja. Er hangt hier een hele mooie Hall of Fame met allerlei trainers. Klop, Trapattoni, Van Gaal. En opa, ik zal toch even langslopen zo meteen. Ik ga wel even langslopen, ik weet niet waar het is, maar... Loop even mee zo meteen, laat het je zien. Ehm, zij zijn natuurlijk, behalve familie, hè, opa Bert, maar ook je vader Mark van Bommel natuurlijk. Het zijn ook mensen die heel dichtbij je staan in dit soort keuzes, denk ik. Wat vinden zij van deze overstap? Ja, zij laten mij in de keuzes eigenlijk altijd vrij. Dus zij pushen me nooit een kant op. Dus ja, ik maak eigenlijk altijd de keuze zelf gewoon. Maar als ik een mening vraag, dan geven ze die wel. Maar dat is bij deze niet echt nodig. Ehm, dus ja, zij steunen mij gewoon en zijn blij voor mij. Ehm, dus ja, dat. Je zegt niet echt nodig. Op het moment dat PSV zich meldt, heb je überhaupt lang moeten nadenken of dit de goede stap was? Of was het wel duidelijk? Nee, ik heb niet heel lang hoeven nadenken, nee. Nee. Want wat spreekt jou aan, behalve dat het natuurlijk PSV is? Ja, het is natuurlijk de club waar ik begonnen ben, in principe. Ehm, ja, en ik heb hier een hele fijne tijd gehad. Ik ken nog mensen hier en ik wil op prijzen voetballen, dus ja, dat kan hier. Kom jij nog veel mensen tegen vanuit je vorige periode? Teamgenoten misschien, ik weet het niet. Ja, zeker. Teamgenoten, mensen uit de staf veel, dus ja, ik ken nog wel veel mensen. Wie zijn er in deze huidige groep? Wie zijn de warme welkomheters? Met Schiks heb ik samen gespeeld heel lang, met Babadi ook nog. Dat zijn eigenlijk een beetje de spelers en in de staf zitten er nog een hoop. Lijkt me wel heel anders om hier als selectiespeler te komen aan transfer dan in de jeugd te voetballen. Is het heel anders tot dusver? Ja, natuurlijk is het anders. Maar ja, dat wist ik van tevoren. Dus ja, ik vind het alleen maar mooi om nu hier bij het eerste te zijn. Terwijl mensen het wel vaak neerzetten als een hele warme club, familiaire club. Wat je zegt, mensen die er ook lang rondlopen. Is dat een prettige bijkomstigheid als je dan hier toch nu opnieuw komt binnenwandelen? Ja, zeker. Ja. Het is gewoon fijn om bekende gezichten nog te zien. Dus ja, dat maakt het wel een stukje makkelijker. Nu ben jij 20, je wordt binnenkort 21. Je loopt dadelijk, als alles gaat zoals het zou moeten gaan, in aanvalslinie met een jongen als Perisic rond bijvoorbeeld. Die zit aan het einde van zijn carrière, heeft 150 in het land gespeeld. Hoe is dat? Wat heb je aan zo iemand? Ja, dat is wel een voorbeeldprof. Dus ja, dat is wel iemand waar je naar opkijkt en veel van kan leren. Dus ja, daar ga ik zeker gebruik van maken. Is dat ook wel iets wat je in deze eerste dagen doet, of is dat iets wat nog wel komt in de toekomst? Ik denk allebei. Want wat maakt hem een voorbeeldprof als je zegt van dat is een voorbeeld misschien wel? Ja, als je het hebt over spelers die er alles aan doen binnen en buiten het veld, ja, dan kun je hem daar wel bij noemen. Ja, En het is een vleugelaanvaller, dat is ook een mooie overeenkomst lijkt me. ja zeker. Zeker ja. Ja.
Waar kijk jij nou het meeste naar uit met je nieuwe avontuur? Ik denk wedstrijden spelen in het stadion en Champions League voetballen. Dus dat zijn wel dingen waar ik naar uitkijk. Want dat Philips Stadion, beschrijven ze even, dat is ook wel een beetje een rode draad misschien wel voor jou. Hè? Je hebt je vader er nog uitgezwaaid destijds bijvoorbeeld, bij zijn afscheid. Ja, inderdaad. Dus mooie momenten daar gezien. Dus ja, ik hoop er snel weer wedstrijden te spelen en hopelijk prijzen te pakken. Champions League noem je net. Wat stel je daarbij voor? Ehm, ja, ik weet het niet zo goed omdat ik het nog niet gespeeld heb natuurlijk. Dus ja, ik denk wel dat het heel mooi gaat zijn. Weet ik wel zeker. Dus ehm, ja, hopelijk gaat het er zo uitzien als dat ik het hoop. Zijn het ook wel de prikkels waar jij misschien naar op zoek was na 2 jaar AZ? Bijvoorbeeld die nieuwe uitdaging in Champions League? Niet per se, maar het is wel iets wat elke speler wil spelen. Dus ja, dat kan hier. Dus dat is heel mooi. Waar ben je dan wel naar op zoek? Heb je specifieke doelen waar je achteraan jaagt op dit moment? Nou ja, ik wil prijzen winnen en dat wil deze club ook. Dus ja, dat is het grootste doel wat ik hier bij deze club heb. Zit die droom ook, en dan maak ik meteen een stapje, ook wel in dat andere oranje shirt? Want als je een transfer maakt naar een topclub, dan kom je ook bij de bondscoach in beeld, stel me zo voor. Ja, daar denk ik nu nog niet echt aan. Ik mag nog bij Jong Oranje spelen, dus daar komt ook weer een EK aan. Dus daar focus ik me eerst even op. Ben je wel uitgerust? Want het was natuurlijk een lang seizoen, blessures gehad, nog een toernooi deze zomer. Het gaat wel hard allemaal. Ja, het gaat wel hard. Weinig vakantie. Dus ja, ik moet even zorgen dat ik fit blijf. Maar dat gaat wel goed komen, denk ik. Ja, want je hebt natuurlijk een moeizaam jaar gehad met blessures. Voel je aan je lichaam dat je wel klaar bent voor een nieuw seizoen en om dat fitter tegen te gaan misschien wel? Ja, ik denk het wel. Ik word ook een stukje ouder. Dus ja, als het goed is, word ik alleen maar fitter. Waar zitten jouw ontwikkelpunten nog in? Wat gaat jou maken, als het allemaal op zijn plek valt, tot een absolute topspeler bij PSV? Ja, dat moet nog blijken en dat mogen uiteindelijk andere mensen beoordelen. Dus dat ga ik zelf niet doen. Heel verstandig. Neem mij wel aan dat je al met de trainer gesproken hebt bijvoorbeeld. Wat zegt die, Peter Bos? Ja, die heeft gewoon aangegeven hoe die wil spelen. En dat sprak mij enorm aan. Dus dat was een goed gesprek. Dus ja, dat is ook mede de reden waarom ik hier nu sta. Trainer die houdt van aanvallend voetbal, dat is ook precies wat jij wil, neem ik aan. Ja, zeker. Ja. Je zegt het al, je hebt het heel druk. Heb je wel nog tijd om af en toe op maandagavond even tafelvoetbal op te zetten? Misschien, heel stiekem? Dat heb ik vaak genoeg gedaan, dus daar zal ik nu wel tijd voor hebben. Ja. Ja, de heren Graventhal, die zou dat wel zien zitten. Ja, nee, dat heb ik vaak genoeg gedaan, dus dat ga ik ook nog wel doen. Is het lekker trouwens om te beginnen met een trainingskamp hier? Want het is natuurlijk wel even weg uit de dagelijkse sleur misschien. Iedereen beter leren kennen en zo. Ja, nee, iedereen heeft me goed opgevangen. Dus langzamerhand begin je iedereen een beetje te leren kennen. En dan op een gegeven moment zit je wel een beetje in die groep.